Goedemorgen allemaal. Vandaag... Zo, daar ging de kat voorbij. Vandaag gaan we weer een YouTube video opnemen. Ik zet even de camera neer. Kun je even zien wat ik allemaal achter de schermen doe. Om voor jullie die mooie YouTube video's op te nemen. Ik heb mijn spullen allemaal boven staan. Dus die gaan we even naar beneden halen. En kijk vooral even mee. Een van de eerste dingen die ik eigenlijk doe is altijd op zoek naar een compositie. Ik wil natuurlijk niet dat ik elke video op dezelfde plek zit. Alhoewel dat wel lekker makkelijk is. Dus daarvoor pak ik eigenlijk altijd de camera. Soms pak ik ook mijn iPhone om te kijken van wat is een mooie compositie. Wat ziet er een beetje mooi uit. Waarmee hebben we ook al deels natuurlijk daglicht. Dus dat gaan we eerst doen. Het lastige vaak dat als je dingen alleen doet, is dat je geen tweede persoon hebt die mooi jouw kadrering kan kijken als je voor de camera zit, dat het er goed uitziet. Dus ik maak altijd gebruik van de Monitor Plus app. Daarmee kan ik verbinden met mijn Sony. En normaal doet hij het altijd best wel redelijk. En zo kan ik dus mooi het beeld zien wat de Sony ziet. En dat helpt mij heel erg met het kijken of ik in het kader pas. Dus laten we dat eens gaan doen. De kadering is aardig netjes nu. Ik ga de video daar opnemen. Dus nu gaan we even een keylightje opzetten. Omdat ik al achter het glas zit, of voor het glas, hoe je het maar kijkt, heb ik al een beetje backlight. Dus die heb ik in principe niet nodig. Dus ik ga even de keylight erbij pakken en dan bouwen we het setje. Goed geluid is ook heel belangrijk. Daarvoor hebben we natuurlijk een microfoon. Dus die zetten we ook neer. En die moet natuurlijk net zo neergezet worden dat we hem niet zien buiten beeld. Maar ik moet zeggen, zonder geluid heb je eigenlijk geen video. Zeer belangrijk. Wat een beetje opvalt nu, is dat het is buiten vrij licht. De zon begint ook eigenlijk met schijnen. Dus ik denk dat ik toch een ND-filter erop ga zetten, zodat ik de achtergrondverlichting iets kan terugdraaien. Waardoor ik zelf wat meer naar voren kom. Want wat ik nu zie is dat de achtergrond mooi uitgelicht is, maar dat ik zelf nog te donker ben. Dus ik ga even een ND-filtertje pakken. De witbalans lijkt een beetje off, dus ik ga even mijn grijskaart pakken om die goed in te stellen. Met sommige ND-filters heb je een hele kleine afwijking. Die kun je natuurlijk in post corrigeren, maar ik doe het graag al vooraf. Dus dat doe ik even met de grijskaart. Ik heb even de SD-kaart gepakt en koptelefoon maken we even een testshot om te kijken of het geluid goed is, of het licht er een beetje goed uitziet en dan kunnen we dan de echte video opnemen. Het klinkt best wel goed. Ik denk dat ik alleen nog eventjes hier een doek op hang, omdat het een vrij grote ruimte is. Echoot het een beetje, om een klein beetje echo tegen te gaan en dan zijn we klaar voor de opnames. Ik kan mijn zwarte kleed niet zo gauw vinden. Maar gelukkig heb ik hier een heel prachtig mooi roze vlieskleed. Wat hetzelfde doet. Dus die hangen we op en dan zijn we klaar. Bedankt voor het kijken van deze video. Je ziet in ieder geval voor een video is het een beetje het verbouwen van de woonkamer. We wonen ook... we mogen blij zijn met ons huis. Maar af en toe als videomaker voelt de woonkamer wat fijn. Dus af en toe is het even verplaatsen.
en kijken waar alles moet. Daarnaast heb ik ook gewoon 2 katten die alles ontzettend interessant vinden en altijd mijn gezelschap houden en soms ook een beetje irritant zijn. Ik ga dit doek omhoog doen, dan ben ik klaar voor de opnames. Nogmaals bedankt voor het kijken van hoe ik deze setup opbouw. Vergeet niet even een duimpje achter te laten op deze video. Laat in het commentaar ook even weten of jij nog een efficiëntere workflow hebt. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal en dan check ik je later.